Vanwege de COVID-19-pandemie is het jaarlijkse Intermed Kareep handenwassen scholentoernooi uitgesteld. Het toernooi zou op 5 mei op Wereldhandhygiënedag worden gehouden. Maar COVID-19 gooide roet in het eten, zegt microbioloog Ricky Stuttgart. Vooruitlopend op het toernooi kregen de kinderen van de deelnemende scholen een training hoe de handen goed te wassen. Stuttgart geeft aan dat als de scholen fysiek aanwezig zijn, het toernooi een heel andere vibe heeft. Maar nu moet bijna alles online gebeuren en dat is een beetje onpersoonlijk. Ze komen in een andere omgeving, ze zien andere leerlingen, toch, die ze misschien niet eerder hebben gekend of die vroeger een vriendje of een vriendinnetje van jou waren geweest. Dat ding is een hele, die vibe, die is er. En maar wanneer je het doet met online, dan heb je het geval dus dat het een beetje minder sociaal is, een beetje meer afstand. Ik zie het bijvoorbeeld met die online trainingen van opleidingen, de trainingen die ik moet geven, althans colleges. En ik heb soms het gevoel alsof ik met een muur aan het praten ben. Vrouwen en je hebt bijvoorbeeld ook vaak, je stelt bijvoorbeeld een vraag naar die studenten. Hebben jullie vragen? En je hoort geen antwoord. En je weet bijvoorbeeld dus niet als ze dus voor hun laptop zijn of als ze ergens anders zijn gegaan. Dus het is een beetje inpersoonlijk. Dus die hele vibe ook moet je dus ook meenemen. Het is net als wanneer je naar de bioscoop zou gaan. Stuttgart hoopt niet dat van uitstel afstel komt. De organisatie streeft ernaar om het toernooi in het nieuwe schooljaar wel te organiseren. Deze crisis brengt wel een aantal voordelen dan wel. Ontwikkeling met zich mee, want nu kunnen we ons werkelijk gaan afvragen van is het niet mogelijk om ook via online dit soort trainingen te geven? Is het niet mogelijk dat scholen het leren online en dat zij dus op school een presentatie houden die online wordt gedaan en dan worden er ook op die manier dus een wedstrijd gehouden, dus een online wedstrijd. En dan kan bijvoorbeeld een jury naar die verschillende video's kijken en kijken bijvoorbeeld wie het best gedaan heeft. Het voordeel daarvan is dat je dus dan in een binnenkorte tijd een veel grotere groep bereikt. En niet alleen een veel grotere groep, maar je kan bijvoorbeeld dus ook het hele land omstreken. Dus het is hoe je het wil doen. Maar het is een idee die we eigenlijk leven moeten geven. Dat was microbioloog Ricky Stuttgart. Hij sprak over het Intermed Kareep handenwassen scholentoernooi dat vanwege de COVID-19 situatie is uitgesteld. Hij hoopt dat het toernooi in het komende schooljaar wel gehouden kan worden.